belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In restaurant Pincho Garden aan de Cascoraweg vindt onderzoek plaats naar de oorzaak van de brand die heeft plaatsgevonden op 30 juni. Die brand verwoestte een groot deel van het gebouw. Sinds die tijd wordt er onderzoek gedaan en de Extra weet vandaag te melden dat er een speciaal forensisch team uit Nederland is gekomen om de oorzaak van de brand te onderzoeken. Er vindt ook een strafrechtelijk onderzoek plaats, zo meldt de Extra vandaag. Personeel van Celicor is vandaag weer aan het werk gegaan. Dat heeft de vuilophaaldienst en vakbond BTG laten weten aan de Extra. Dinsdagmiddag zijn de eerste kliko alweer geleegd en vandaag wordt er verder gewerkt. Frans Lieselier van vakbond BTG heeft laten weten dat de staking maandag begon met als doel de directie ervan overtuigen om binnen 5 weken alle vuilniswagens te repareren. Maar door de staking stapelde het werk zich op en werd het werk dubbel zo zwaar. Uiteindelijk is besloten om weer aan de slag te gaan door de werknemers. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Marieke Koekoek, parlementariër voor de partij Volt in de Nederlandse Tweede Kamer, had vorige week een verzoek gedaan om een ronde tafelconferentie te organiseren over de situatie rond ongedocumenteerden op Curaçao. Ze wilde in september onder meer om tafel zitten met Amnesty International en Human Rights Defense Curaçao. Maar van de 20 partijen die daarop moeten reageren, heeft alleen de partij Bijeen laten weten dat ze iets zien in de ronde tafelconferentie. 18 andere fracties hebben niet gereageerd en dat betekent dat de rondetafelconferentie niet doorgaat. De politie van Curaçao weet te melden dat in de periode tussen 4 en 10 juli er relatief veel inbraken hebben plaatsgevonden. In 10 auto's werd ingebroken, bij 7 bedrijven werd ingebroken en ook 6 keer werd er bij een huis ingebroken. Daarnaast werden ook nog 2 auto's gestolen. Volgens de politie is het aantal inbraken daarmee weer aan het toenemen op Curaçao. De politie in Nederland heeft een 34-jarige man aangehouden. Die wordt verdacht van betrokkenheid bij het schietincident waarbij DJ en producer Siki Martina om het leven is gekomen. De Curaçaose DJ werd zondagavond om 9:30 bij een metrostation Koolhaven in Rotterdam doodgeschoten. De politie heeft beelden bekeken en daaruit blijkt dat er nog een andere man aanwezig was tijdens het schietincident. Het onderzoek van de Nederlandse politie richt zich nu op die persoon. De Curaçaose honkballer Kenley Jansen moest 28 juni van dit jaar verplicht rust nemen. Er waren onregelmatigheden aangetroffen bij zijn hartslag. Maar nu lijkt alles weer oké, zo melden de Atlanta Braves. Alles wijst er ook op dat Kenley Jansen zich deze week weer kan aansluiten bij het honkbalteam. Vorig jaar produceerde Venezuela dagelijks zo'n 700.000 olievaten per dag. Dat blijkt uit een rapport van OPEC dat deze week is gepubliceerd. Dat aantal lijkt veel, maar ligt nog heel ver af van het beeld dat de regering zelf heeft gegeven. Volgens Venezuela kan het land 2 miljoen olievaten per dag produceren, maar dat lukt dus niet. Volgens de OPEC heeft Venezuela veel problemen bij de olieproductie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.